ايش بحكي جريمه هذه، ايش جريمه هذه؟ ناس مدنيه مرة في قلبها، مرة وولادها في قلبها. We never was the best friends, you know. We are Jews and they are Arabs. There was coexistence here. There was coexistence, and now no coexistence. إسرائيل عم بضربوا قنابل على المسلمين. هذا كله عشان يفضوا الأقصى. הסיכום של הישיבה הוא להגביר עוד יותר גם את עוצמת התקיפות וגם את קצב התקיפות. החמאס יקבל כאן מכות שהוא לא ציפה להן. وتمارس لأجل ذلك حربا مسعورة وجرائم حرب وتطهيرا عرقيا يستهدف الوجود الفلسطيني والهوية العربية الإسلامية לעצמתנו القدس. כן, רכב ככל הנראה אפשר לראות כאן לינץ' בשידור חי. שום דבר לא מצדיק לינץ' של ערבים ביהודים, ושום דבר לא מצדיק לינץ' של יהודים בערבים. אנחנו לא נקבל את זה. Dag 7 intussen van het gewapende conflict tussen Israël en de Palestijnse Hamas. 143 Palestijnse doden vielen er al in Gaza. En in Israël maakten Hamas-raketten tot nu toe 8 doden. We gaan erover debatteren hier aan tafel. Maar eerst gaan we naar het Midden-Oosten. Naar Tally Hamilton, een Joodse scholier van 16 in Tel Aviv. En naar Shad Safi, een Palestijnse studente van 20 in Gaza. Good morning, ladies. You've heard your names. Welcome to the program. Let us first of all see how you have. How was the night, Shad? Maybe to start with you. How was it last night? Okay, last night I couldn't sleep at all just because of the fact that I was freaking out, and this is the situation of every single Palestinian. Yeah. And I remember like 2 times the bombing was so close from my house, and the building that I am living in was shaking. And when that happened, I really felt afraid, and it got foggy in my brain, and I felt dizzy because I already have social phobia. And when that happened, I really freaked out. Mm-hmm. And this is so expected because this is the nature of a human. And by the way, this bombing was as a result of the Israeli forces over Gaza. Okay. Have you lost friends and relatives the past week? No, thanks to God, I haven't. But I've lost people that I know just, from far away, not too close. Thanks to God. Yeah. Tali, how has the night been for you and your family in Tel Aviv? So I won't lie to you, it's been really, really tough. I live in central Tel Aviv, which is one of the most densely populated places in Israel. And at midnight last night, we were completely bombarded with rockets for about an hour. We were in our bomb-safe rooms, me there with my 1-year-old sisters, absolutely petrified. It's such a difficult situation. You know, I've got a 3-year-old little sister. How am I meant to explain to her why are we running into this room? You know, why are we running for our lives for people that are, sending rockets at innocent civilians? It was really difficult. I didn't get a wink of sleep. Just like the people on the other side, I'm sure, are also suffering, but didn't get any sleep. True. It's petrifying. Yeah. Now, Tali, in your opinion, who is responsible for this new bloodshed? I don't think that putting blame on anybody is actually going to get us any closer to peace. I think that what's really important to know is that the people of Israel, the overwhelming majority, are horrified by the situation. And if we could have one wish, and our dream is to live in peace with our neighbors and to not have any more conflict and not have any more fighting and not have to worry for our lives every time a siren goes off. Yeah. Shad, the same question for you. In your opinion, who is responsible for this new conflict? I think Israel is responsible for this conflict because this conflict has started in 1947. It started
when Israelis came to Palestine and occupied this land and took it from its own people. That is that is the start of all this pain and all of this misery for both of us, for the two peoples, for the Jewish and also for us, for the Zionists and us. Okay. They've started it all when they took our home, because just put yourself in our places. Like what's happening right now in Sheikh Jarrah actually happened in 1947 for the most of areas that are occupied right now. Okay. And imagine that you are just living in your home. It's just your home, something that you own, and you've born there. You were born there, and you've witnessed your whole life there. You've created memories and things there, and just out of a sudden somebody came saying that out of my religious beliefs, you got to go out of this house and leave it for me. Okay. This is not acceptable. Yeah. That is happening right now, and it has been ongoing since 1947, 1948. Okay. Which is unacceptable. So it's clear who started this. I will put this to Tali. Tali, do you agree in the end Israel is responsible for what is happening? Not at all. Not at all. I think it's really important to understand that the entire history of this region is just deeply complicated, and I could talk about it and I could explain it, but it would take me hours. It would take me hours longer than that. Historians spend their entire lives researching this area. What is important to understand, though, is that the Israeli army and the Israeli government is doing absolutely everything in their capabilities to minimize civilian casualties and to make sure that innocent people are not being killed. Yeah. To give some examples of this. That's not true. Well, yeah, okay, Shad, you can answer this. I was saying that it's not true. Israel is not trying to save the innocent, and there is a very big proof of this, which is that right now there are civilians here in Gaza and people who are too innocent being killed. Like a couple of hours ago, I was reading the news, and and there are actually 5 children who were murdered during this assault. Okay. Most of the people who are dying here are civilians. They are innocent. Okay, Tali, your turn. What you're doing is... Tali, yeah. Now, I want to make it clear, over 2,000 rockets have been sent by Hamas from Gaza into Israel since May 10th. Now, according to the IDF, the Israel Defense Force, approximately 350 of those rockets misfired from Gaza, which means that they actually didn't make it over the border into Israel and landed back in Gaza. Now, Israel can't take responsibility for the casualties that have happened that aren't our responsibility. Adding to this, it's also really important to say that Israel is only hitting military targets. And when they do, when there's any chance that there are civilians in the perimeter, they do 2 things. First of all, they do something called roof knocking, which means that they warn the civilians in the area to get out of the area before they bomb a building. Along with that, they actually phone people. They phone people on the phone and they tell them, please get out of the way because we don't want to hurt innocent lives. Okay, one more question for both of you, and this is the question to the possible way out of this conflict. And I would like to put it this way. Could people like you, and I would start with Shad, ever become friends? To be honest, I want one state. I am with the idea of one state because one state would give a peaceful life for every one of us. But if that would happen just under the fact that we Palestinians get our rights back, because there's actually 20% of the Israelis who are actually Palestinians, and they are not being treated equally. They are not being like the way that the Jewish are being treated, which means that Israel failed to maintain justice in that state and failed to fulfill the message of democracy that it claims. That's not even true because they are not democratic. Okay. And killing civilians is not true at all. It cannot be justified at all. Okay, same question to you, Tali. Same question to you, Tali. Would young girls like you, both of you, ever become friends? I truly hope so. It is genuinely in my dreams that one day I could call you up and have a wonderful conversation to you and get to know you person on person. But I want to be clear that if Israel stops defending itself and put down all of its weapons today,
there would be no more Israel. Okay. There Girls, would be no more Israel. But Okay. if Gaza put down and Hamas put down their weapons, there would be peace. Okay, girls, I would like to thank you very much for this conversation, and I wish you all the best in the coming days. Stay safe. Thank you so much for having me. Ja, laten we daarop inpikken hè, met Micha Veilige, Kamerlid voor N-VA, oud-hoofdacteur ook hè, van Joods Actueel en opiniemaker hè, van Libanese afkomst. Diab Abu Jada, bekend ook hè, van de Arabische Europese Liga van Weleer. Als je dat ziet, hè, je ziet wel ergens toch... Zeggen ze ook wel van ja, er gebeurde aan beide kanten iets, maar au fond is natuurlijk het meningsverschil doordrongen. Elk heeft echt zijn eigen gelijk en bekijkt de geschiedenis vanuit zijn eigen brillen. Au fond was dit, hoe goed bedoeld ook, ergens toch nog altijd een dovemansgesprek. Ja, je kan dat stellen natuurlijk. Ik heb sympathie met alle twee hun verhalen vanuit het individuele. Natuurlijk. Als mensen, als jonge mensen natuurlijk. Ik kan alle twee begrijpen vanuit hun belevenis, vanuit hun perceptie. Ja. Dus ik zal hier niet één van de twee tegenspreken, maar de feiten zijn wat ze zijn. En die zijn? En die zijn dat inderdaad niet in 1947, maar veel eerder, dat er een koloniale project in Palestina is gelanceerd in samenwerking met de Britse mandaat. En dat de Palestijnen zijn etnisch gezuiverd van hun land. Dat er misdaden zijn gepleegd daardoor. Dat er ook nadat de VN een verdeelplan heeft... dus Israël heeft een stuk van Palestina gegeven en de Arabieren of de Palestijnen een ander stuk van Palestina. Dat een oorlog is gekomen en dat Israël daarna ook die grenzen niet heeft erkend. Dus de feiten blijven dat er een conflict is die disproportioneel is. Op niveau van kinderen hun belevenis is er inderdaad de proportionaliteit. Dus die twee zijn proportioneel als ze met elkaar praten, maar Palestina en Israël, daar is dat beeld krijg je altijd wel, hè? David tegen Goliath. Wel, het is natuurlijk zo dat Israël een van de best bewapende legers heeft ter wereld. Dat is spijtig genoeg ook nodig. Israël is piepklein als je gaat kijken hoe groot de Arabische wereld is. En als je weet dat Israël vanaf de dag dat het zijn onafhankelijkheid heeft uitgeroepen, direct werd aangevallen, niet door één staat, maar door alle Arabische landen, 20, 30 samen, dan is het wel zo dat ze zich moeten gaan bewapenen. En zoals dat meisje zei, als Israël mogen de wapens neerlegt, ja, je hebt Iran, je hebt zoveel andere landen die Israël niet erkennen. Natuurlijk, dat maakt de rekening niet van dat andere meisje dat in Gaza zit. Hè? Nee, uiteraard. En het conflict is tragisch. Het is tragisch en ik denk dat wij hier, we zitten op 4000 kilometer daar vandaan, moeten proberen om met een neutrale blik te kijken. En ja, kan eigenlijk, dat? Is dat mogelijk? Wel, ik denk dat dat mogelijk zou moeten zijn, zeker vanuit de politiek. En voor alle duidelijkheid, ik vertegenwoordig niet de Israëlische regering. Ik zit hier als Kamerlid voor N-VA. Wat wij moeten doen als politici is durven erkennen dat beide kanten grieven hebben. Legitieme grieven. En dat beide kanten ook boter op het hoofd hebben. Er wordt langs alle kanten fouten gemaakt. En hoe kunnen we die kanten nu dichter bij elkaar brengen? Ik denk dat wij moeten proberen om het goede voorbeeld te geven. Ja, maar die polarisatie, als we daar even mogen bij blijven, die zit natuurlijk ook eigenlijk aan deze tafel. We hebben een aantal uitspraken van jullie beiden uit het verleden om dat te proberen illustreren. En ik wil bij u beginnen, meneer Jaja. 2017, u weet waar het over gaat, hè, nadat die Palestijn met een vrachtwagen op Israëlische soldaten inrijdt, daarbij vallen doden. Zegt u, bevrijd Palestina met alle middelen. Dit is een legitieme aanval op bezettingssoldaten. We moeten niet meer terugkeren naar toen. Maar is dit ook een legitieme aanval op bezettingssoldaten, die raketaanvallen van Hamas? Kijk, eerst wil ik even inpikken op wat meneer Freilich zei. Niemand, denk ik, vraagt Israël om te ontwapenen. Dus dat is een vals debat. Israël heeft inderdaad de 6e sterkste leger van de wereld, niet alleen van de regio. En Israël heeft inderdaad kernwapens. Dus dat idee dat Israël bedreigd is in haar bestaan is gewoon onzinnig. Israël wordt niet bedreigd, behalve als men gelooft dat de retoriek eigenlijk even sterk is als kernwapens. Dus heeft Palestina het recht om zich te verdedigen, ook met de wapens, ook met raketten? Als we gaan naar het Palestijnse verzet, dus verzet in het algemeen is een reactie op een onrecht. Niet alleen in Palestina, in Frankrijk was dat ook zo. In Duitsland tegen de nazi's was dat ook zo. Er zijn Duitse... Willy Brandt bijvoorbeeld heeft zich verzet tegen de nazi's. In België en noem maar op. Verzet is nooit een keuze van het volk die het verzet pleegt. Het is juist een wanhoopsdaad. Het is zoals de koorts voor een zieke lichaam. En dus alle middelen zijn toegestaan? Er is iets dat heet internationale recht. En daar is er duidelijk bepaald wat een volk kan gebruiken en niet kan gebruiken in een verzetskader. Ik ben nu geen jurist. Volgt Hamas dat internationaal recht? Ik zal me niet durven uitspreken of Hamas dat volgt. Misschien niet, maar ik wil zelfs
Ik hoef zelfs niet te praten over Hamas. Hamas voor mij is niet de issue. De issue is waarom komen we tot een conflict. Maar Hamas zijn natuurlijk degene die tot die escalatie maar Hamas hebben bestond geleid. niet voor de jaren 80. Ik wil gewoon afronden. En herinner je, de jaren 90 was er een vredeproces. En Yasser Arafat, de legitieme leider van het Palestijnse volk, heeft een vredesakkoord, en Israël erkent een vredesakkoord, mee getekend. Pas nadat Israël die vredesakkoord en die twee-staten-oplossing heeft gefnuikt, is dan een beweging zoals Hamas populair geworden. Maar ook nog, want u sprak daarnet heel verzoenende taal. En u zei, beide partijen hebben fouten gemaakt en er zijn grieven langs beide kanten. Nog maar vorig jaar zei u wel het volgende, namelijk Palestijnen die moeten niet naar hier vluchten. Ze hebben eigenlijk in Gaza alles wat ze nodig hebben, behalve vrede. Ik denk dat veel Palestijnen dat zullen tegenspreken. Hè? Wel, ik denk dat de Palestijn van vandaag, die in Gaza geboren is, dat hij daar ook niet voor gekozen heeft om onder Hamas te zitten. Hamas is een terreurorganisatie, wordt ook erkend door de Europese Unie als een terreurorganisatie. Wat we eigenlijk moeten doen, is er zijn twee kanten en ze hebben allebei een vraag. Israël vraagt veiligheid en de Palestijnen vragen autonomie. Nu, de vraag voor Palestijnse zelfbeschikking, dat is volkomen terecht. Als Vlaams nationalist, is het voor mij belangrijk dat elk volk recht heeft om zijn eigen toekomst in handen te nemen. Maar over die uitspraak, internationale instellingen omschrijven Gaza als de grootste openluchtgevangenis ter wereld. Ja, maar uiteraard, dus dat hangt vast aan het veiligheidsvraagteken. Maar u hebt dat wel gezegd, als je dat de mensen in Gaza... Wat is dan het andere punt? Dat je daar één staat van maakt. Ik sta achter de twee-staten-oplossing. Dus mijn statement van toen, dat de mensen in Gaza gaan blijven onder de twee-staten-oplossing, dat is waar de internationale gemeenschap naartoe wil. Ik begrijp niet wat er mis is aan dat statement. Hè? Dat is toch het idee van de twee-staten-oplossing. Maar dat ze alles hebben wat ze nodig hebben in Gaza? Ja, maar wacht. Indien ze dat willen, kunnen ze daar eigenlijk alles krijgen. De grenzen zijn dicht omdat er een oorlog is. Eigenlijk zegt meneer Freilich, de Palestijnen zijn niet zozeer het probleem, Hamas is het probleem. Dat is inderdaad wat meneer Freilich zegt en dat klopt niet. Dat is opnieuw zoals, om een metafoor te geven, stel je voor dat u ziek wordt en dan je hebt koorts, om te zeggen van koorts is het probleem, dus verzet is een koorts. Het lichaam verzet zich tegen de aandoening, heb je koorts. Dat is het probleem en je focust op dat koorts en de aandoening zelf niet gaan diagnosticeren of je zegt Hamas verdwijnt wel als de koorts... Verzet niet alleen Hamas, elke verzet in de wereld is een symptoom van een probleem en dat is bezetting, kolonialisme. Dat is het probleem. Maar Hamas wil ook geen vrede. Hamas herkent Israël niet. Meneer Vrij, ik vind het jammer als we hier... Wij willen geen staat naast Israël. Ja, wij willen een staat in plaats van Israël. Nee, maar het debat gaat niet over Hamas. Ik ga je antwoorden daarover. Stel je voor dat morgen Israël, dat een andere leiding komt dan Netanyahu, en verlichte leiding, een soort de Klerk in Palestina, een Palestijnse de Klerk naar aanleiding van de Klerk in Zuid-Afrika. En hij zegt, ik wil vrede sluiten met de Palestijnen. En ik wil een serieuze oplossing, serieuze tweede staatoplossing, wat voor mij niet haalbaar is. Zelfs uw partijvoorzitter, meneer De Wever, zegt van Israël heeft dat gefnuikt. Maar stel je voor dat dat gebeurt. En dat ik zal persoonlijk, en de meeste Palestijnse mensen gaan daarachter staan, een serieuze oplossing, een echte leefbare Palestijnse staat. En stel je voor dat Hamas nee zegt, dan gaan alle Palestijnen tegen Hamas zijn. Hamas is niet het probleem. Hamas is juist sterk geworden omdat men die oplossing dat Arafat aanvaarde, dat helemaal geen twee-staten-oplossing zelf is, heeft gefnuikt. Maar natuurlijk, wat we nu al zien, het is inderdaad een conflict dat al... en iedereen heeft zijn eigen startdatum, zeg maar, bij manier van spreken. Maar wat je nu wel krijgt, is die extra verwikkeling, dat het zich niet alleen op dit moment uit tussen Israëlische leger en Hamas, maar je ziet ook, we hebben ook de beelden gezien van deze week, de lynchpartijen die in de steden zelf gebeuren, in Tel Aviv bijvoorbeeld, zowel de Arabische als de Israëlische bewoners die tegen elkaar op... Het zijn allemaal bewoners op dat moment van Oost-Jeruzalem, van Tel Aviv, van hetzelfde. Dat is bijzonder onrustwekkend. Dat is toch een stap verder dan vroeger? Ja, ik wil er wel aan herinneren dat in oktober 2000 we hetzelfde hebben meegemaakt. Toen zijn er 13 Israëlische Arabieren ook omgekomen. We hebben altijd de neiging om naar de problemen van vandaag te kijken en zeggen van oei, dit hebben we nog nooit meegemaakt of dat is erger. Het is wel 21 jaar geleden, maar toen was er ook die explosie en dat is nadien vrij snel gaan liggen. Maar als ik hierop mag inpikken... Sommigen vrezen nu wel een burgeroorlog. Er worden wel een aantal woorden gezet in de mond van meneer De Wever. Het blijft bij mij het volgende. Als we mogen zeggen, Hamas en Gaza wordt onafhankelijk, mag een staat worden. Dat betekent dat je dan ook bijvoorbeeld de grenzen gaat openen, internationaal luchtverkeer. Denkt u echt dat op de vlucht van Teheran, en Iran zegt Israël moet weg, Hamas zegt Israël moet weg. Wat gaat er zitten op die lijnvluchten van Teheran
naar Gaza. We weten het allemaal. Wat? Dus het probleem Wat? is... Ja, bommen en raketten. Dus Hamas wordt erkend door de internationale gemeenschap als een terreurbeweging. Dus ik pleit ervoor. Hoe kunnen we uit dit probleem geraken? Laten we het extremisme van Hamas, wat eigenlijk niet samen wil leven met Israël, maar zegt wij willen een staat in plaats van... Abu Jaja zegt duidelijk dat de bevolking voor vrede zou kiezen en dan ook Hamas zou kiezen. Het samenzitten. Kijk, Ehud Olmert, dat was de voorganger van Netanyahu, die heeft 36 keer samengezeten met Mahmoud Abbas. 36 keer. En ik juich dat toe. Om naar oplossingen. Sinds het moment dat Netanyahu is gekozen, is dat stilgevallen. Het spijt me, maar hier ik heb toch de indruk dat het een afleidingsmanoeuvre is, een beetje in de verkeerde richting. Hamas, zoals ik zeg, is niet de essentie. De essentie is waarom is dat conflict niet opgelost. Als het niet Hamas is, dan gaat het een andere beweging. Als het niet een islamistische beweging, dan kan het een communist. PFLP heeft ook aanslagen gepleegd. Arafat heeft aanslagen. Mandela heeft aanslagen gepleegd. Verzet is niet... Arafat stond ook op terroristenlijst. Mag ik eens gaan naar wat misschien wel de concrete aanleiding voor dit heropgeleide conflict. Het feit dat een aantal Palestijnse gezinnen in een wijk in Oost-Jeruzalem uit hun huis dreigen gezet te worden ten voordele van Joodse kolonisten. Wat is daar de bedoeling van volgens u? Kijk, Israël is bezig met een consequent beleid. Al 73 jaar. Gisteren was het Nakba, dus 73 jaar etnische zuivering in Palestina. Een consequent en consistent beleid om de Palestijnen te verdrijven van hun land. Dat is de realiteit. En hier heel concreet, helemaal vanuit Jeruzalem. Nu, Oost-Jeruzalem, dus Jeruzalem, oude stad, is erkend als bezet gebied door de internationale rechten. Dus Jeruzalem is Palestijns bezet gebied door Israël. Dus dat is Palestijns gebied waar dat Israëlische wetten niet gelden. Israël is een bezetter daar. En Israël doet alsof dat haar wetten daar gelden en dus neemt beslissingen in rechtbanken. Maar is dat de bedoeling? Want volgens Israël is Jeruzalem één en ondeelbaar. Dus moet Oost-Jeruzalem ook weer Israëlisch worden, Joods worden? Maar u stelt mij de vraag die u eigenlijk aan de Israëlische ambassadeur moet vragen. Dus nogmaals, ik zit hier als Kamerlid, maar wat ik u wel zeg is... Laat zorgen dat de beide partijen met elkaar spreken. Want nu heb je eigenlijk de mensen worden, en ook hier, dat wordt geïmporteerd, gedreven door haat. Ik bedoel, als je gedreven bent door liefde, dan kom je ook op straat voor de mensen, die 50 schoolmeisjes die in Kabul werden onthoofd, of de 500.000 doden in Syrië. Als het aankomt op haat tegen Israël, dan is er plots een explosie. Netanyahu heeft vanmorgen ook wel gezegd, we gaan blijven bombarderen zolang het nodig is. Dat lijkt mij ook niet gedreven door liefde. Dit is inderdaad een hele spijtige zaak. En wat wij moeten doen is ervoor zorgen... Ik heb een Palestijnse vriend, Montasser Al-Demi. Ik heb die vrijdag 2 uur lang gesproken. En hij zei tegen mij, Michael, het is belangrijk dat een partij zich kan verplaatsen in de positie van een ander. En ik ben bereid om dat te doen. En ik begrijp dat. En ik vraag ben ook bereid om dat te doen. Ik zal u zeggen van... Maar als we iemand tegenover ons hebben die zegt la valise le cercueil, dat betekent je pakt uw valiezen of je vertrekt of met alle mogelijke middelen... dat u ad hominem nu begint te gebruiken. Meneer u schreef voor de Standaard, u werd daar aan de deur gezet... Meneer Freilich, ik wil geen seconde verliezen om over mezelf of over u te praten. Ik wil over de Palestijnen praten. En als ik mag antwoorden over de essentie van de zaak. Inderdaad, we moeten empathie kunnen tonen voor de andere partij. En daarom dat ik zeg, de enige oplossing voor Palestina is het land delen. Alleen Israël wil het land niet delen. Israël wil daar een Joodse etnostaat op heel Israël heeft al getoond dat het bereid is om stappen te zetten. Israël heeft het tegenovergestelde getoond. En ik hoop dat dat verandert. Het kan ook veranderen. We moeten niet fatalistisch zijn. Internationaal bijvoorbeeld dat ook Joe Biden, de president van Amerika, toch ook zegt van ja, Israël heeft het recht om nu te reageren op die aanvallen op zijn eigen integriteit. Dus Israël staat zeker ook internationaal niet alleen. Nee, een politicus die een standpunt uiten is één iets, internationale recht is iets anders. Als ik kijk naar... Maar het is heel belangrijk als Amerika... Het is belangrijk vanuit de realpolitiek, inderdaad. Vanuit de machtsverhouding, en dat is zo. Nu, ik hoop dat dat gaat veranderen. Ik denk dat meer en meer mensen in de wereld beseffen, mensen niet alleen moslims en Arabieren, maar mensen met alle achtergronden beseffen dat daar toch een serieus probleem is, die niet gaat over Israël die zichzelf moet verdedigen. En ik hoop dat met deze mobilisatie, en mijn antwoord aan mijn vraag, waarom mensen mobiliseren voor Palestina meer dan Syrië bijvoorbeeld of andere plaatsen. Niet door haat, maar omdat Palestina zo duidelijk is. Het is geen burgeroorlog. Het is als je 2 mannen op straat ziet vechten, dan ga je niet verontwaardigd zijn. Maar als je een vrouw ziet verkracht worden, dan ga je wel verontwaardigd zijn. Dat is eigenlijk het Je ziet inderdaad wel natuurlijk, we hebben ook de betogingen gezien in Brussel gisteren. 3000 mensen, maar er zijn over de hele wereld, in New York, in andere Europese steden ook mensen op straat gekomen.
Is er een risico dat dit inderdaad naar hier zal vertaald worden? Maar het is al hier. Hè. Ik bedoel, dit was Brussel gisteren en er werden een aantal uitspraken gedaan van Ghaibar Yayahoud. De rechtbank, de eerste, dat herinnert aan een slachtpartij op Joden door Mohammed. En in Antwerpen heeft de Hof van Eerste Aanleg en ook het Hof van Beroep gezegd, dit is Jodenhaat. Dus daar kun je niet omheen. Dus wij moeten zorgen dat we dat conflict niet importeren. En de mensen die dat wel doen, moeten we tot de orde roepen. Want u zegt, het is al geïmporteerd. Het is hier al op onze Voor mij straat? betoging is geen conflict importeren. Anders Maar mogen bent we u voor ook niks bang betogen. dat het misschien komt? Ik ben natuurlijk bang. En het is mogelijk. We moeten niet naïef zijn. De mogelijkheid bestaat. En indien dat klopt wat meneer Freilich hier zegt, dan is dat heel spijtig dat mensen zo'n betoging voor een legitieme zaak misbruiken om antisemitisme te uiten. Maar daarmee kun je ook niet Maar meneer Freilich, daarmee kunt u niet de hele betoging problematiseren. Nee, maar dat ga ik ook niet doen. Maar u vreest wel dat, want dat zei ook Bart de Wever afgelopen vrijdag, dat hij wel paraat staat in Antwerpen, dat hij bang is dat jongetjes van 13, 14 jaar, die zien van alles op TikTok. Dat is realistisch, omdat op TikTok langs alle kanten circuleren niet genuanceerde standpunten. Dat is een feit, maar gelukkig ook eerst de duiding. Dus daarom is het belangrijk, daarom wou ik ook niet inpikken op dat discussie. Je hebt dat gezegd, hoor je. Ik kan ook veel over meneer Freilich, waarom ze genderfluïde tijden. Dus ik kan ook inpikken over uitspraken van meneer Freilich in het verleden. Maar dat is jammer. Mensen hebben duiding nodig. We moeten duiding proberen te geven. Maar er is wel een verschil. Ik ben nooit veroordeeld geweest voor Ik ben ook nooit veroordeeld geweest. De AL, uw partij, is in Nederland... Ik ben niet veroordeeld geweest. In Nederland, de AL, andere afdeling. Goed, maar als jullie er al niet uit geraken, dan zal het dus opnieuw verspil je maar dus wat ik zou willen vragen... duiding kunnen gebruiken. Als ik een voorbeeld mag geven van of krijgen we gewoon terug een stilstand? Als ik even mag... Corona heeft ons getoond dat we wel samen kunnen werken, Joden en moslims, tegen het virus. Pfizer en BioNTech. De voorzitter van Pfizer is Albert Bourla, een Jood. En de voorzitter van BioNTech is een Turk, Ugur Assin. Maar heeft Israël de Pfizer-vaccin aan de Palestijnen gegeven? Dat is wat je hier moet vragen. Ze hebben dat gevraagd en de Palestijnen hebben gezegd nee, wij willen dat niet. Okay. Ik was er zelf mee bezig. Maar dus, het kan wel degelijk dat mensen samen zitten. En laten we ervan uitgaan dat wij hier, bij ons, het goede voorbeeld willen geven. Ik ben bereid, maar dat is mijn persoonlijk engagement, om mij te verplaatsen in de positie van een ander. En ik ben ook bereid te zeggen dat Israël ook fouten maakt. Laten we nu hier het goede voorbeeld tonen. Laten we dan misschien op deze woorden ook afsluiten, die hoopvolle woorden. Maar we hebben wel gezien dat het een zeer moeilijk en zeer hard debat is, met grote gevolgen voor de mensen ter plekke. Dank u wel allebei. Dank je wel. Ja, en Joden en Palestijnen bij ons kijken dus met een bang hart naar alle beelden die vanuit Gaza en Israël binnenstromen. Ze houden ook contact. Wij zochten Issam al-Shaer op. Dat is een jonge Palestijn die op zijn 18e het barre leven in Gaza ontvluchtte. En zijn familie woont er nog. Contact is in deze omstandigheden niet evident. Verre Windij zocht hem op. I decided to leave when I had the chance to leave. When I become 18, I cannot live this life under war the rest of my life. When I was in Palestine, once the Israeli tanks entered to my area, okay, the neighbor house, they called them, your family now, we're gonna explode the house. You have 5 minutes to leave the house, okay? We just hear this. My ears start to hear it. So I went to the doctor and she told me you don't have to watch the news. Do you watch the news now? Yeah, I have to. Yes, I have to. When it's in my city, nearby my house is my family house, it's like I have to. Does it stress you out when you can't reach them? Yes. It's not normal. Usually one of them answer. وين الحلوين؟ بتحكي لك we are scared. ليش خايفة من ايش؟ From the bombing. From the sound of the bombing and attacking is everywhere. What do you tell them when they tell you this
How do you? I'm do you just try to trying to have fun with them, Yeah. make them happy. Yeah. Yeah. How do you do that? ايش يا حلوين، ايش الاخبار؟ هاتوا الاخبار الحلوه. اصلا give me the good news. انه احنا صامدين لسه حتى الان لانه هذه قضيتنا والقدس دائما حضرها عربيه. الله عليك يا جميل انت. The oldest she said we will just stand in our country, we will never give up, and the Jerusalem always will be an Arab city. ان شاء الله. ان شاء الله. سلام. مع السلامه. Bellen naar het thuisfront met een bang hartje. Thuis, familie, verbondenheid. Het is wat een mens drijft.